Ja, je ziet me vrij, we er nou weer. Waar zullen er nou wezen? Ja, waar zou ik nou toch wezen, hè? Waar zou ik nou toch wezen? Zal iedereen zich afvragen. De NHL Stenden Hogeschool. Ik kreeg juist namelijk een Facebook bericht van een Anke, die bij de brandwacht werkt. En die zei, wat zei die eigenlijk alweer? Nou, die stond in bericht in elk geval. En ik moest maar in deel komen bij de NHL Stenden Hogeschool, want er stond een steen van de brandwacht. Om een soort van demonstratie te gaan of ik weet het eigenlijk niet precies. Ik weet het, ik ga gewoon zijn, ik kom model. En dan geven we nog een patiënt toch? Zo, dat zit hier al een auto van de brandwacht hier. Zie je het? Dit is een brandwacht. Brandweer. Goed, daar heb je de brandweer. Geweldig. Ik weet dus eigenlijk verder echt van niks eigenlijk. Dus ik moet je maar even binnen wat die nog eigenlijk gaande is hier met de brandwacht. Oh, hier heb ik door even met je bestaan buiten. Nou. Huh? Automatische doortik. Oh ja. Die ben automatische doortik. Dus ook één keer in de binnen hier, hè. Dan zie je weer even hier. Ha, goeie. Ha, contact met Johan? Yes. Johan heeft contact met mij, jongen. Anke toch? Ja, klopt helemaal, Ja, Anke. Anke van de brandwacht. Nou, helemaal. Oh, je bent een brandwachtvrouw? Ja. Vaak zit brandwachtman, maar je bent echt een brandwachtvrouw. Ja, maar brandwacht dat is een uitdrukking, hè? Dat is een benaming. Dus ik ben gewoon brandweerman. Ja, oh ja, wil het zo zijn? Ja. Het is een begrip. Ja. En ben je dan een officiële brandwachtvrouw? Zo van dagelijks? Want je hebt vrijwilligers van me en je hebt nog meestal dit ding daar. Nou, wij zijn beide. We zijn en beroeps. En daarvoor doen we voorlichtingen en trainingen op het gebied van brandveiligheid. En ik ben ook echt, als er een incident is, dan geven we echt te plaatsen. Dus ik ben ik zit ook in de brandweerauto. Ja, helemaal. Oh, spannend. Ja, dat is heel mooi werk. Van Brunnemeester is gewoon een beetje een droom, hè? Ja, is dat zo? Sommigen die zijn van brandwachtman vragen vaak, zo is dat misschien. Nou, een aantal wel, die vinden dat hartstikke leuk en die zullen het ook leuk vinden en spannend en weet ik veel wat. Maar er ben ik een aantal die zeggen nee, niks voor mij. Hier je dan als jong famke al dat je brandwachtvrouw willen wonen net? Nou, nee, dat is pas later komen. Ja, nee, ik wist ook helemaal niet dat je bij de brandweer werken kon. Dus nee, dat is al je wat later komen. Oké. Ja. Maar goed, wat ben je? En dat ik zeg al wat, maar wat is dit? Dit is een soort van, is dit nou een studentenkamer? Nou, dit is een semi-studentenkamer, want de fietsen die ontbreken wat en misschien de bierkratjes. Maar wat wij hier hebben is een opstelling waar wij dan een stuk of 30 brandgevaarlijke situaties in verwerkt hebben. En het is aan de bezoeker om te zien of hij ze kan herkennen en vinden. Ja. Want dit kan natuurlijk ook thuis en in een studentenflat kan dit plakvinden. Ja, wat gebeurt het vaak dan? Dat er incidenten plakvinden? Nou, relatief vaker of zo, of net? Nou, net vaker, maar het gebeurt natuurlijk wel. En het gaat meestal, gelukkig, gaat het krek goed. Maar we willen voorkomen dat er echt ernstige ongelukken gebeuren. En dat is toch wel in het verleden gebeurd. Ja, dus hier hebben we een semi-studenten waar wij misgingen kunnen. Ja, dus herkenst het? Ja, dat weet ik niet. Ik ga vroeger ook wel eens in het studentenhuis wennen, maar... dit is wat je heel vaak joggen, hè? Oh ja, je zorgt dat de stekker van de opladerij... Ja. Je zorgt dat de stekker van de opladerij in het stopcontact blijft zitten. Ja, dat is net goed? Nee, dat is net goed, want je gaat gewoon stroom terug. Ja, hè? Ik doe dat ook altijd. Tuurlijk. Hangen die studentenhuis? Nee, maar het is net alleen een studentenhuis. We ben hier voor studenten, maar het is echt voor gewoon bij jou thuis. Oké. Maar deze is ik nog eens een keer kapot. Maar hij wordt nog steeds beroekt. Dat herken ik ook wel inderdaad, ja. Nou, ik zou zeggen, toch maar eens even een naaienkeekje. Toch? Mag ik alle opblazen uit het ding bij je dan? Ja, gewoon eruit halen. Ja, echt weer. Jezus. Ja. Nou ja, en de houtkachel, hè? Ja. Hoe makkelijk is het nou gewoon zitten en dan steekt er niet in? Ja, dat is wel. Mag ik gewoon een stopcontact gaan met USB omsturen dan? Mag ik hem dan echt eruit halen? Nou, ik zou dat gewoon wel doen. Want dat is gewoon veiliger. Okay. Dus waarom zeg je het net wel? Je moet er toch ook altijd even eten, hè?
En op het moment dat je eten gaat, laat je dan eventjes de telefoon op en dan is je voor de hele jongen weer klaar. En dan werd eruit. En dan werd het Maar uit. de vrouw aan dit wil bellen om ze eruit te halen. Ik denk dat Steven met de vrouw bellen moest, ja. Maar Ja. dat is toch geen probleem, toch? Nee, hoop ik niet tenminste. Dat is een lul. Nee, maar wat we wel hebben, en dat Ja, is ja. ik Oh, je zeker gaat nog maar, best. ja, Oh, ik zeker. niks, jongen. Ik zeg alleen maar dat. Nee, we hebben alles hier. Oh ja. Maar ik heb dat, en dat heb ik van een week gekregen. Ja, er binnen een heleboel studenten Ja. die toch echt een elektrische tekken hebben. Oh ja? Ja, echt weer. Ik dacht dat het alleen nog voor de senior weer, maar dat is net zo. Een elektrisch dekkentje maar nog. Ja, maar nou, dat is eerlijk weer. Ja, maar wat heeft nou? De helft een elektrische tekken, die helft uit de dozen wij. Toch? Als het oké is. Ja, neem ik gewoon voor, ja. Zoek Nou ik ja, wel. je hoeft hem toch 's winters net, of simmers toch net te broeken, of wel. Nee, dat denk ik Denk niet. het net, hè? Nee. Maar wat doen dan de meesten? Die vouwen weer op in die dozen. Jaar Oh. in, jaar uit. Maar als het just, je zit er al je tritjes in. En als dat jaar in, jaar uit Ja. zo heen weg gaat, dan Ja. gaat dat stikken. En dan heeft het een brand. En wij hebben best ja, wat is regelmatig, 1 keer in het jaar, hè. Maar we hebben best branden die toch elektrische tekens ontstaan. Dus Ja, hè, we want willen dat net. Ik heb net een elektrische tekken, maar ik heb wel op een bankbroek vaak zo'n tekkentje, dat ik een lieds elektrisch tekkentje. Ja. Dat is een mooi plaatselijke Ja, maar- verwarming natuurlijk. Ja, maar die was dan net de hele tijd on, of wel? Nee, die keer uit 12 automatisch uit, hè? Ja, maar als het uit is, doet het toch uit de Ja, en dat ook wel stekker uit. uit het Nee, dat doe ik stopcontact? net. Nee, dat doe ik wel net. Nee. Oké. Nou, misschien toch met wat? Verdikke man, ik ben alle stekkers eraan doet Ja, rijden. ja, nou ja, zo. Nou, wat je ik jongen, men neemt het net zo nou met de droeger, hè? Oh nee, dit is een dubbel. Dit is een droeger. Zo, je hebt die al brand. Oh ja. Ja, men heeft het proberen vet te poetsen, maar we hebben dat weer... Hoe kan ja, maar dit is echt zo'n ouderwets niet, denk ik. Maar goed, ik had ze wel een nee niet, maar een warmtepomp. Ja, die ben er ook wel, ja, maar ik denk, ja, Nee, weet ik net niet. dat een student dat Nee, nou... die student, nee, die had dat net. Nee, waarschijnlijk net. Nou ja, maar misschien dat er ook een aantal van marktplaatsen al hellen worden. Heel En je vast, weet ja. net Denk ook. hoe de kwaliteit op dat moment is van het witgoed. Maar deze die moeten wel even leeg maken worden, hè? Oh ja, officieel Het met gaat ik om elke straf. dag, officieel met ik elke dag nog van me, hè? Nou, elke dag, nee, iedere droogbeurt. Ja, ieder hè? droogbeurt bedoel ik. Ja, ze bedoel ik het, hè? Ja, Ja. sorry. Ja, nee, Ja. sorry. Nou ja, en ja. dus daar kan dan ik branden stinken. Ja. Nou, wat hebben we hier? Het beruchte Striekkiezen. striekkiezen, hè? Die Ja. hier op... Ja, die jongens stillen. Die hier gewoon steen zitten. Nou, dat gaat echt in brand. Ja, dat is wel een fikje, ja. Nou, en dan dit soort spullen, hè? Dat. Lijnolie. Lijnolie? Ja. Er zijn mensen die daar met doeken beginnen te werken. Ja. En iets insmaren met lijnolie. En dat gebeurt gewoon. En dan wordt het opgerapt, komt in de wasmand. En dan gaat hij voor zelfontbranding, begint hij echt wel te branden. Voor die studenten, dan ben ik een latere figuur. Nou, dat zit ik net. Maar het gaat om een stukje bewustwording. En dat is gewoon heel belangrijk. Van wat voor handeling je doet en wat heeft dat voor gevolgen voor de brandveiligheid. En daar proberen we wat aan te doen. Ja. Maar dit is juist ook helemaal. We hebben dit natuurlijk wat overdreven in je wel zetten. Maar ja, Wat is het? Oh, dit is ja, gas. de doeken bij het gas. Ja. En Ja, of zei het nou ja, gas zei of ja. elektrisch is, dat maakt het net zo vol uit. Nee, En maar wat ja, wij ook gas is doen natuurlijk ook hebben- brandgevaarlijker dan elektrisch uiteindelijk, toch? Neem ik om. Nou, dat weet ik net. Als je een elektrische plaat die bloot heel lang warm en als je dat ding opzet, dan begint dat te Ja. branden. Ja, Want zo, ja, ja. je hebt zuurstof nodig, temperatuur en brandstof en dan heb je een brand. Deze die hebben we van een witgoedhandelaar gekregen. Deze die waren onbeen om, nou ja, die moest Oh, dit is fut. een keramische. Nee, dit is gewoon een elektrische. Ja, Zo, er zit ja. een stekker aan, hè. Dit is elektrisch. Ja, keramisch noemt het toch? Dit is net keramisch. Dit is gewoon Nee? elektrisch. Dit is echt elektrisch. Dit is een Oh, elektrische oké. kookplaat. Maar voor studenten hartstikke mooi. Ja, tuurlijk. Alleen ja. hier zit een hele verkeerde stekker aan. Oh, wat verstaan Dit is knutselie. Ja, dit is, want je zegt geen geaarde. Oh, Nee. wat dit is. Dit is Ongeaard. gewoon een huistuin- en keukending. Maar dat ken dus net op deze stroomkabel en dat ken ik net hierin. Dat kennen we wel, maar dat mat net. Ja, dat ken we op, maar het mag net. Nee, dat is net wat is het verstandig. gevaar, wat is het Dit is risico wel dan? weer heel mooi. Wat? Dit is wel weer heel mooi als het zegt. Alles ken, maar het Ja. moet eigenlijk net. Nee, zo, dat is Nee. het idee eigenlijk. Nou, wat we hier hebben is alle apparaten die je aan de stekker Oh, doorzetten. ja, te vol op in je Die- groep. Ja, nou, of te vol op in je groep. Men trekt te volle wattage ten opzichte wat er uit de morgen leveren kan worden. Ja. En als het aanbod, of wat de vraag het aanbod overstijgt, ja, dan krijg je de beschadigingen in de Ja, dat is apparaten. kwartstudent kwijt, denk ik. Ja.
En dat kan vonken en dan kun je weer brand krijgen. Nou, dan krijgen we brand, ja. Dus op deze manier proberen we gewoon met studenten in gesprek te gaan van, ja, wat show je, wat doe je als een normale handeling en hoe gaat het? Is het niet proces, ja. Ja, want bij alle wenningbranden komt toch 60% door de mensen zelf. Het is een menselijke handeling. Ja, hè? Sommigen die weten net dat leidt tot brand. Nee. Nou ja, dus op die manier proberen we toch met de mensen in gesprek te gaan. En de frituurpan, is dat ook gevaarlijk of net? Of net per se? Nou ja, dit is een elektrische. Ja. Maar je hebt wel vlam in de pan wat je kan krijgen. Ja, beter in een frituurpan gooien. Nou ja, je hebt olie of vet en dat wordt warm. En ja, dat moet je echt net blussen met water, want dan krijg je gewoon een gigantische steekvlam. Goed, dat heb ik wel jongen op zo'n film inderdaad op YouTube of zo. Ja. Mensen die dan een pan met vet blussen wel met water of zo. Ja, nou ja, dus dat moet je absoluut net doen. Deksel erop, of een koekenpan erop, fornuis uit, warmkap uit en steen laten. Ik net even zien van, is het al klaar? Is het al klaar? Is het al uit? Nee, want dan begint hij vanzelf te branden. Hij moet gewoon echt alcohol. Wat misschien leuk is om te vertellen, nou even een stukje reclame. Op 20 april, dan hebben wij in de 20 april, sneun 20 april, hebben wij in de brandweerkazerne Heerenveen hebben een grote open dag. Iedereen is daar welkom. Leuk. En daar hebben we in ieder geval een aanhanger staan, vlam in de pan. En dan laten we zien hoe het wel moet en we laten zien hoe het net moet. Dus we krijgen de steekvlam. En mensen mogen echt proberen een vlam in de pan zelf te doven. Onder begeleiding natuurlijk. Ja, ik zeker. Maar dat kan daar plakvinden. Dus iedereen is welkom. Nou, mooi. En rookmelders? Of gaat het puur gewoon om preventie en net de rookmelders heb je net. Want je hebt een hele grote soorten en maten rookmelders. Ja. Maar het is natuurlijk belangrijk dat je rookmelders in de vluchtwegen hebben. Dat ze doggen. Dus check ze één keer in de maand eventjes. En als je bijvoorbeeld toch een handeling moet doen in een kamer waar je geen rookmelders hingen hebben, maar wat wel kan leiden tot brandgevaar, hang je daar ook even niet in op. Ja. En vooral wat ik, nou ja, dat wil ik dan ook nog wel even zeggen. Ja. Momenteel worden door de energieleveranciers heel erg zijn van geen opladen in de daluren. Nou, wat zullen de daluren wijzen? Dat is in de nacht, dat is in de jong, dat is misschien hoe daar. Maar dan lig je te sliepen. En wij als brandweer adviseren heel erg sterk van, doe dat nou net. Je nou net 's nachts opladen. Dus daar zit je wat in een spagaat, dankjewel. Dat wordt zocht ik. Dus wij zeggen, altijd net onze kin en je moet dat alsnog doen, hang je dan op dat plak een rookmelder dan. We kennen dat maar op een bepaalde automatische manier dat gewoon zodra het ding klaar is dat er al gekoppeld wordt. Maar ja goed, dat is misschien wel dingen die het heel net bestaan. Maar dat zou je eigenlijk aanmaken. Want dat was dan inderdaad heel vaak bij mensen die laden hun telefoon 's nachts op, denk ik. Die gaan op bed en dan lezen we een lader. Ja toch? Dan lezen we een hele nacht later daar te laden. Ja, nou ja, eigenlijk dat kan wel. Als je dat toch op bed gaat maar hang je dan daar een rookmelder boven. Oh zo. Want ik dat kan gewoon en lezen net op bed, net onder de kerst, want dat doen studenten dan wel eens, even onder het kerst opladen. Maar lees hem dan op het nachtkastje. Als je dat echt per se willen. Beter van net. En heb je nog een beetje het idee dat de studenten hier wat ondernemen willen? Of, Ja, de studenten die hier komen, die hebben of gerichte vragen, of die willen echt even zien van hoe en wat. We hebben hier ook de opleiding integrale veiligheid. Dus die studenten die komen sowieso even, want die moeten straks wat maar veiligheid doen. Ja. En we moeten ze natuurlijk wel een bijtrekken. Want soms denken ze van, nou, show mij net om, want dan moeten we een vraag beantwoorden. Maar als ze hier een keer binnenvies, denk ik wel leuk. Ja, nou ja, wat ik zei, ik ga zelfs, ik ga vaak, laden zit ik continu in één stapcontact, ja. Ja, ik ken hem wel leren, maar zij is het al. Ja, dat is toch gemak, hè? Het is vaak toch wel gemak wat het doet. Nou ja, dat is natuurlijk roken, dat is sowieso net wat, hè? Sowieso net handig. Dan hebben we het al leuk maken. Nee, wat is dit nou weer aan? Dat is gewoon de wedstrijd. Ja, maar de studenten zullen je net niet zien, toch? Nee, dit komt van een afscheid
van 2 collega's van ons. Die gingen maar de fut. Oh, zo. En toen zeiden we van, nou ze kunnen nou naar Max in. En dat is, zijn nog 2 leden extra, hè, want die gaan maar de fut. Oh, zo, oh, zo, wat leuk. Oh, zo, dat van die 2 natuurlijk. Ja, ik denk wel. Oh, ja, dat zijn... Grappig, ja. Nou ja, dat is een gaskachel? Nee, dit met voorstellen een houtkachel. Oh, zo. En dan is het de vraag, wat stop je erin? Nou, in een houtkachel stop je hout, maar wat voor soort hout? Ja, Nou, je just het al. De meeste jongen, die gooien er echt van alles in. Dat is verfhout. Is echt net de bedoeling, want je moet er skinhout doen. En drooghout. Nou, sommigen die gooien geïmpregneerd hout erin. Nou, daarmee krijg je een hele grote aanslag in je piep, in de squashtien. Ja, dat ken ik wel. Ja, en dan heb je schoorsteenbrand. Maar ik het goed begrepen, hoor je eigenlijk het laatste, wil je eigenlijk heel dan net blussen? Je wil eigenlijk voorkomen dat de brand komt. Ik wil voorkomen dat de brand komt, ja. Ja, aan de andere kant schuurt dat natuurlijk ik weer. Ja. Maar de collega's, maar ja, laten we ervan uitgaan, de brand is net leuk. En een hele grote mensen die hebben gewoon gigantisch verdriet van, nadeel van. Ja. En erger mochten de mensen bij komen te overlijden, dat is helemaal erg. Dus dat moet je gewoon net willen. En als wij op deze manier mensen toch een stukje bewustzijn kunnen creëren van, hey, zorg eventjes wat in handeling doet ten opzichte van de brandveiligheid, ja, dan is dat alleen maar goed. Ja, nou, ik denk dat het zo lukt, ja. Oh. Prima. Ik zal beziekje de stekkers eruit halen. Oh, ik weet niet, ja, dat is wel een opgave, denk ik. Dan mag ik dus dadelijk alle stekkers, alle opladerij mag ik eruit halen. Maar ja, Bart die zei het ook al inderdaad, we moeten alweer wijken en dan maken we de stekkers eruit halen. Of in ieder geval de stroom uitzetten. Dus ja, dat mag dan, denk ik. Dat mag dan, maar ik vind nog heel sneu ben eronder. Hè? Dat vind ik wel heel sneu zo. Oh, is dit een laptop nog? Oh, je had hier een laptop zo. Of is dit een laptop? Nee, dit is gewoon wat wij heel vaak joggen. Wat het meesten de laptop gewoon op de bank daar lezen. En ja, hij wordt warm. Tijdens het opladen wordt warm. Ja, dan heeft zuurstof, dan heeft warmte, dan heeft brandstof. En dan kan de brand ontstaan. De rommel gaat in de fik. Ja. Maar ja, wat is het ergste? Hè? De rookverspreiding, dat is het ergste. Brand is ook erg, maar de rookverspreiding in een wenning is het ergste. Dus Beppe zei vooral dat brand is minder, maar eigenlijk mag ik zeggen, rookverspreiding is minder. Ja, maar brand is rook en vuur. Hè? Dus vuur, dan sjost het, dan heeft de volledige verbranding. Maar de rook die gaat door de hele wenning heen en dan ben je desoriënteerd. Er zitten giftige stoffen in, brandbare stoffen, het is heat. En dat overleef je net. Nee, als je er te lang in blowen natuurlijk. Nou, laten we dan met deze positieve noot eindigen. Is dat een positieve noot? Nee. Net. Nee, we proberen gewoon echt mensen bewust te worden van de risico's. Een beetje angst, ja, daar ook wel een beetje meer door. Mensen een beetje angst inboezemen, hè? Want daar gaat het mes. Oh wee. Nee. Lukt het dan net een beetje angst? Nee, dat moest er ook net in zetten. Nee. Ik bedoel meer zo van... Nee, angst werkt het niet. Nee, angst werkt het niet. Je moet er niet hoe je ermee om moet gaan. Ja. Dat is het belangrijkste. Bewustzijn. Bewustzijn. Ja. Nou. Lukt dat? Bij mij? Ja. Oh, ja. Ik ben inmiddels bewust van mijn stekkergebroek. Die gaat net gehoord, dus daar mag ik iets mee doen. Rookmelders, heeft u die wel? Ja, ik wil. Ja, ik maar eerlijk gezegd, ik kan les ga ik eigenlijk niet voorstellen, want die begon niet keer aan te gaan. Ja. Dus je deed ik wel, maar ik weet niet waarom. Nou ja, het kan wezen dat de batterij leeg is. Het kan wezen dat er iets langskomen is. Ik vond het grappig gelezen met mijn broer ook hoor. En die is precies hetzelfde. Die leest ook een rookmelk hier thuis. En toen wie zijn vrouw weer gelijk van, oh wat is er nog? En dat hier mijn vrouw ook zo van, oh wat is er nog? We zien er nog, hè. Ja, vrij rustig, maar goed, misschien dat de aard van een beetje wel. Maar dat is op zich is dat goed, hè? Dat je eerst even zo wat er aan ja, even rust. Maar ook rust blijven. Kun je er nog wat aan doen? En zo nee, hup naar buiten met iedereen en daarna de brand weer bij. Ja. En dan komen de andere collega's. Nou. Ja, ik ja, in Heerenveen. Hey, bezig nog. Nou, dan doen we het zo eerst. Mooi. Dankjewel, succes. Ik hoop dat er nog heel wat studenten hier heel veel ja, dat hoop ik. Nou, als je bij Juster hebben wij toch zeker 100 man hier hoor. Ja, hè? Oh. Ja, en nou van. Maar komen ze hier vrijwillig? Hoe mag ik het zeggen, jongens? Nee, ze rennen hier terug. Hè. We zitten hier in de looproute, dus alles komt hier langs en we spreken ze aan. Ze komen hier, ik maak gerichte vragen, dus dat is gewoon super mooi. En we staan hier morgen nog en dan is het bij de beurt. Dan geven we naar een volgende squallen. Ja, maar dit is wel een primeur.
Ja, hè? Oh, Ja, dat is een dit primeur. is Oh, we een hebben een primeur ook nog. Nou, is een primeur. Oh, Nee, kijk, dit ja. is een primeur. Dit doen we voor het eerst. Net Ja. de pop-up zelf, Nee. maar wel om het in een squallen te brengen, echt specifiek voor studenten. En we gaan begin april gaan we naar Verda in Drachten. Oh, ja. Dus dan staan we daar, maar dan 2 dagen. Dus dat is even een hut opbouwen en we gaan uitbrekken. Maar, Ja, maar is dit nog leuk? Is dit leuker dan blussen? Of hoe moet ik het zien? oh, dit is een hele gevaarlijke vraag. Maar laat ik zeggen, diplomatiek antwoord, ik vind beide heel mooi. Bij de ene dan kun je wat doen, kun je iets oplossen, kun je mensen daarmee helpen, stabiliseren. En bij de oren, ja, probeer het opbranden te voorkomen. Ja, nou, duidelijk. Mooi. Deze nog, 10 dag. Nou, doe ik bedankt voor dat is die er even zien wordt. Ja, nee, tuurlijk. Ja, ik sta net z'n 4 bij, hè, dus dat maakt het ook makkelijker altijd. Net zo dat iedereen nog aan een bericht sturen, maar van kom hier en kom hier en kom daar. En wat dat zei je, dan kom je. Hè. Nee, Maar ik moet je praktisch bij. Hè. Dit is praktisch wel, zo zit bij het kantoor in het centrum, dus ja, op zich zit net 4 nou ja, bij. ik kwam daar voorbij en Ja. ik volg wel eens even wat. Oh ja, En oh, leuk. mijn man zei van de mus mee vrij. Misschien is het wel even een leuk onderwerp om eens een keer Ja, we te hebben net, zien. ja. Kom er al eens een kreeg, hè. Ik bedoel, hè? Ik ga hek onderwerpen nederig. Nou ja, zo dan. Hè? Nee, hartstikke leuk. leuk. Ben je nou, Nou, dan super. ja, nou, Dankjewel Tjen, voor en het succes bezoek. nog maar even. Ja. En geef Trom maar jouw goede werk, hè? Ja, en dan verder een heel brandveilig leven. Ja, nou dankjewel. Ja, weet je, altijd de meesten. Brandveilig leven. Jo, ik heb brandveilig leven, hè? Oké, Tjen. Hoi. Zo. Nou, beste mensen, ik wens Jim echt een heel brandveilig leven. Nou weet je met haal je die opladers uit de stopcontact bij. Ik doe dat echt nooit. Nou ja. Bah. Zo. Jo.